Het aanschaffen van een rekenmachine lijkt misschien niet zo spannend of bijzonder, want je hebt toch al je smartphone. Maar niet is minder waar, er zijn verschillende soorten en maten en in deze video leggen we je de voor- en nadelen eventjes uit. In principe zijn er drie soorten rekenmachines die we elk even kort bespreken en we beginnen met de zakrekenmachine. Zakmachines zijn eenvoudige, maar daarom ook heel goedkope rekenmachientjes waar je snel wat berekeningen op maakt. Maar grote formules, daar kan je niet aan. De zakmachine is er ook in een grotere variant, die heet dan de bureaurekenmachine. En dat kan handig zijn, want je hebt grotere knoppen. En ook handig, er zit soms een printertje op voor bijvoorbeeld bonnetjes. Ga jij of je kind naar de middelbare school, dan heb je uiteraard ook een rekenmachine nodig. En afhankelijk van de opleiding en het jaar waarin je zit, kan dat verschillen van heel eenvoudig tot een heel uitgebreid ding. Maar voordat je hem koopt, check even bij je school welke rekenmachine je nodig hebt, want zij bepalen dat vaak voor je. Heb je een pakket waar wiskunde in zit, dan heb je hoogstwaarschijnlijk een wetenschappelijke rekenmachine nodig of een grafische rekenmachine. Afgekort heet het ook wel een GR. De grafische rekenmachine is een rekenmachine die behalve getallen ook formules kan weergeven en grafieken. En dat is handig bij vakken als wiskunde. Als je daar bijvoorbeeld een formule ingooit, kan die een grafiekje tekenen. Een grafiekje zoals deze bijvoorbeeld. Je kunt er ook programmaatjes op zetten, zodat je een formule automatisch uit kan laten rekenen of een spelletje kan spelen. Duurdere modellen hebben bijvoorbeeld een kleurenscherm of meer geheugen, maar kunnen in principe hetzelfde als deze variant. En denk je nou, ik ga daarvan die programmaatje op zetten zodat ik kan spieken tijdens mijn examens? Dat kan tegenwoordig niet meer, want er is een speciale examenmodus. Tot slot is er de financiële rekenmachine, die wordt gebruikt in de financiële sector. Deze is vrij uitgebreid, denk bijvoorbeeld aan het maken van pensioenberekeningen, hypotheken en leningen. De financiële rekenmachine wordt ook wel eens gebruikt op middelbare school, bijvoorbeeld in de eerste jaren waar een grafiek maken nog niet zo belangrijk is. En omdat de GR niet altijd gebruikt mag worden bij sommige vakken. De financiële rekenmachine mag uitgebreid zijn, hij kost niet zoveel, meestal een paar tientjes. Heb jij nog een rekenmachine of calculator nodig, check kieskeurig.nl, want daar zijn zeker vlak voor de schoolperiode veel aanbiedingen te vinden. Kortom, je kunt op ons rekenen.